Het Schouwburgplein was zaterdag decor voor de clipopname van DJ Rico. Het eerste carnavalsnummer van Ricardo Jacobs, Doe Lekker Mee, is er eentje voor het goede doel. Alles zelf gemaakt, ook geproduceerd en ook meteen met de gedachte, ik wil hier een goed doel aan koppelen. Doe Lekker Mee staat dus ook centraal voor het KWF Kankerfonds. Van iedereen die dit nummer streamt, daar worden ook meteen de inkomsten op gegenereerd. En ik denk dat dat gewoon heel belangrijk is. Dus ik ben meteen met de tekst aan de slag gegaan van doe lekker mee. Het maakt niet uit wat je doet, als je maar meedoet. Er zit natuurlijk een verhaal achter dat je voor het KWF kiest. Mijn vrouw die heeft onlangs huidkanker gehad. Mijn schoonbroer heeft in het begin van het jaar ook een kanker gehad. Mijn schoonmoeder is eraan overleden. En ook een schoonbroer die ik helaas niet meer heb kunnen leren kennen, is ook overleden aan een hersentumor. Daarnaast heb ik 3 jaar geleden ook een knobbeltje gehad. Dat is gelukkig allemaal goed. Was allemaal goed aardig en ze kon het makkelijk weghalen. Maar je beseft wel van het leven kan in één keer heel kort zijn. Toen heb je de plaat gemaakt en toen dacht je, er moet een clip bij komen. En toen ben je gaan kijken, wie moet dat gaan doen? Ja, Tim ken ik ook al heel lang. Dat gaat denk ik al misschien 12, 13 jaar, 14 jaar terug bij de Langen in Horst. Zijn we oud-collega's geweest. En, Rico belde mij een paar weken terug op van dit en dit is het idee en dit doel wil ik erachter hangen. Ja, toen hoefde ik niet heel lang meer na te denken en... zodoende staan we in één keer hier. Ja. Iedereen kent wel iemand die met deze vreselijke ziekte rondloopt. En als ik op deze manier ook mijn bijdrage eraan kan leveren, dan doe ik dat echt met alle liefde. Ja. En vanuit vele hoeken werd er geholpen om de clip tot een succes te maken. Ja, als je wat contacten hebt. Wij hebben dus de Pielreus benaderd. Omdat in deze tijd is niet iedere carnavalswagen klaar. Want iedereen is toch vol aan het bouwen. Ook wij. Dus hebben we de Pielreus uit IJsselstein benaderd. En daar hebben we deze huurwagen aan te danken. Dus dankjewel de Pielreus. En jullie met de carnavalsreden de Henspoelen hebben gewoon meegedaan met de clip. Hoe vond je dat? Ja, is een keer wat anders. Een keer leuk. Dus je blijft warm. Vooral nu. Nee, ik vond het wel leuk. Ja, leuk om mee te doen. En vooral voor Rico, dat is onze huis-DJ. Dus elkaar helpen doen wij gewoon graag. Mijn doel is, ik zou €11 ophalen, zou ik heel mooi vinden. Maar er zouden 300.000 streams binnen moeten komen. En ik weet niet of het realistisch is om dat te halen. Maar misschien het allerbelangrijkste is, we brengen het nu onder aandacht. En iedereen kan daar gewoon aan meedoen. En je hoeft niet per se geld te doneren. Nee, je hoeft alleen maar dat nummer aan te klikken. En laat Spotify en YouTube maar lekker dat betalen. Ja, dat was wel.